Nou, wij hebben een aantal vragen gesteld. Wij stellen die vragen ook aan het OLB. We hebben ook een gesprek gehad met de initiatiefnemer. Daar ben ik heel blij mee. Dan hebben we ook onze zorg gedeeld dat we geen antwoord hebben op die vragen. Ik zou het heel goed vinden dat voordat het OLB een vergunning geeft, als dat kan, om eerst met elkaar in gesprek te gaan en dat er deskundigen ingehuurd worden voordat we verder gaan. En het goede van is van, er komen nu initiatiefnemers en plannen, komen nu al naar mij toe in het kantoor van, Sinape, wat vinden jullie van dit plan? Nou, dat is een hele, dan hoef je het niet geen eens te zijn. En een ondernemer heeft ook zijn eigen ideeën en ambities. Maar dan ben je aan de voorkant bezig om te kijken van, hé, dit is het effect. Dit kan niet volgens de verordening of volgens de... En dat we dan met z'n drieën verder kijken. En ik hoop, ik denk dat we dat met Karel Spier ook hebben geleerd, van op het moment dat je eerst met de voeten op tafel een gesprek hebt, om gewoon te brainstormen van, ja jongens, wat gebeurt hier? En ik hoop echt dat de OLB zijn verantwoordelijkheid neemt. Dus tot nu toe zetten jullie een bezwaar tegen deze project? Ja, we hebben al formeel een bezwaar gemaakt, maar toen wisten we nog niet dat het verlengd is, 30 dagen. Ik denk zometeen gaat die verlenging niet door, dus dan hebben we een kort bezwaar gemaakt. Maar wij gaan wel bezwaar maken. Ook omdat we willen dat, en dat is ook onze verantwoordelijkheid, en dat bedoel ik niet om te pesten. Want Sinape is overal tegen, helemaal niet. Belangrijk is denk ik dat, en dat geldt denk ik voor elk item, van dit eiland drijft op het toerisme. En toeristen komen hier vanwege het feit dat deze natuur zo fantastisch mooi is. Ook ten opzichte van de rest van het Caribisch gebied. Nou, op het moment dat je dan een duurzame ontwikkeling ook een duurzame economische ontwikkeling hebt, dat moet samengaan met een natuurlijke ontwikkeling. En dan denk ik van ja, als dit plan nou echt verkeerd zou zijn, en er komen overstromingen, en nou, dat is voor niemand, dat is nooit goed. Dus Sinape wil heel graag in gesprek om die duurzame ontwikkeling. En dat is economie samen met natuur.